Verstand op nul in première. Eerste Veteranendag Venray. Het is vandaag 17 juni. Dit is het PLMA-journaal. Zondagmiddag ging de documentaire Verstand op nul in première. De zaal van Schouwburg Venray zat bomvol met nieuwsgierige belangstellenden die allemaal voor het eerst de film zagen. Documentairemaker Ruud Lensen uit Horst heeft een jaar lang 4 mensen met een licht verstandelijke beperking gevolgd. Hij heeft ze gefilmd tijdens hun dagelijkse bezigheden. De 4 hoofdrolspelers kwamen zondag speciaal over een rode loper aan bij de Schouwburg. Een hele happening. De aankomst trok veel bekijks. Voor de hoofdrolspelers een bijzondere ervaring. Nou, heel erg super vet. En ja, ik had niet verwacht dat er zoveel mensen op af zouden komen. Want ik had wel verwacht een paar mensen, maar niet dit. Fantastisch. Hoe meer mensen het zien, hoe beter het voor ons is. Waarom is het belangrijk dat mensen deze film zien? Omdat er veel mensen met een beperking veel gepest worden. En de maatschappij denken dat wij niks kunnen. En door die film te laten zien, laten wij zien dat wij veel meer kunnen dan zij denken. En soms, ja, eerlijk gezegd, zijn we misschien slimmer dan de hele Europa bij elkaar. De 4 hoofdrolspelers hadden zelf de film al gezamenlijk gezien. Voor de documentairemaker een spannend moment. Want wat vond het 4-tal zelf van de film? Ik vond hem geweldig en het heeft me heel veel indruk op me gemaakt. En ik vind het gewoon geweldig. En ik hoop dat het iets gaat bereiken in de maatschappij, deze documentaire. Ja, hij ging, er zaten soms wel stukjes in dat ik dacht van, had ik dat wel moeten zeggen. Maar nu sta ik er wel gewoon achter. En anderen dachten daar weer anders over. Maar ja, dat is ieder voor zich, vind ik. En dadelijk gaat iedereen hem hier zien. Ja. Vind je dat nou nog spannend? Nee, want ik heb hem toch al gezien. Dus, ja. Toen de Schouwburg helemaal gevuld was met alle belangstellenden, kon de documentaire na een welkomstwoord van Michaela beginnen. In de documentaire werden alle aspecten van het leven van iemand met een licht verstandelijke beperking getoond. Van het werken bij de post tot aan het oefenen voor de Nijmeegse Vierdaagse. De hoofdrolspelers vertellen over hun leven, hun frustraties en hun geluk. De documentaire is er één met een lach en een traan. Het publiek reageerde zeer enthousiast. Na afloop kregen de hoofdrolspelers en Ruud Lensen een staande ovatie. De documentairemaker was stiekem blij dat het achter de rug was. Ik ben iemand die achter de camera staat en niet iemand die voor de camera staat. Dus ik vind het altijd wel heel spannend als je het dan op het podium moet gaan presenteren en zo. Maar ik ben heel blij met de eerste reacties. En ik vond het echt te gek. Ja. Ik ben heel blij met de opkomst ook. Na de première werd er nog even nagepraat over de film. Veel mensen kwamen op de filmmaker af om hun mening over Verstand op nul te geven. En die waren bijna allemaal zeer lovend. Ja, mooi. En er is iemand die vertelde dat ik heel mooi de chronologie van het verhaal vertelde, de opbouw. Volgens mij vinden mensen dat mooi. En ik heb ook van mensen gehoord dat ze geraakt zijn, dat ze een traantje weg gaan moeten pinken. Dus dat is natuurlijk het grootste compliment wat je kan krijgen als je een gevoelige documentaire maakt. De film is niet alleen een mooi portret van het leven van 4 mensen met een licht verstandelijke beperking. De documentaire heeft ook duidelijk een maatschappelijk thema. De boodschap is dat mensen met een beperking niet onderschat moeten worden. En dat zij ook als mensen gezien moeten worden. En ik denk dat dat wel spreekt in deze documentaire. En het is nu de taak om via filmfestivals, via omroepen in ieder geval zoveel mogelijk mensen de kans te geven om die film te gaan kijken. Het is dus nog even afwachten waar en wanneer de film te zien zal zijn. Wilt u hem nu alvast zien? De DVD is online te bestellen. Rolstoelbasketbalster Lucie Houwe uit Leunen is door bondscoach Gert-Jan van der Linden opgenomen in de nationale selectie voor het EK 2013 in het Duitse Frankfurt. De vrouwenploeg is bijna dezelfde als die brons won bij de Paralympics in Londen. Het Europees kampioenschap wordt gespeeld van 28 juni tot en met 7 juli. De Nederlandse dames nemen het in de poolfase op tegen Groot-Brittannië, Turkije en Italië. Op 4 juli worden de kruisfinales gespeeld, op 5 juli de halve finales en op 6 juli de finale. Zaterdag was de eerste Veteranendag op het Schouwburgplein in Venray. Al in vele andere steden wordt een dag georganiseerd waarbij er aandacht wordt geschonken aan alle veteranen. Nu was ook de beurt aan Venray. De
De bedoeling van zo'n dag is dat mensen in gesprek gaan met een veteraan. Wij willen de veteraan nog dichter bij de burger brengen. Vaak worden of vragen niet aan ons gesteld die ze wel graag hadden willen stellen. En vandaag bieden wij die gelegenheid om te vertellen waar we zijn geweest wereldwijd. Voor veel mensen is dat ook nog een groot vraagteken als je zegt van waar we overal hebben gezeten. Dus dat willen we graag toelichten en die drempel nog lager maken. Want wat voor vragen hebben burgers? Vooral waarom we ergens hebben gezeten en wat was onze taak daar. En dat is voor veel mensen heel onbekend. En waarom we dat hebben gedaan. En welke problematiek kennen dat land waar we naartoe gingen. Nou, die vraag willen we graag beantwoorden. Een van de veteranen die zaterdag vragen beantwoordde was Henk van der Linden. Hij is meerdere malen uitgezonden geweest. Henk had zijn reden om zaterdag bij de eerste Veteranendag aanwezig te zijn. Om dus de mensen die eventueel vragen hebben over uitzendingen, een verhaal te doen van wat daar ook al staat, van een veteraan. De definitie veteraan, wat dat is. Dat het niet alleen wat vroeger was, oudere mensen waren, nu ook jonge. En als ze iets willen weten over bepaalde uitzendingen, want er zijn er zoveel, daarom mijn verhaal over te doen, want ik heb meerdere uitzendingen aangedrukt. Mensen die voorbij kwamen stelden veel diverse vragen. Toch merkte Henk van der Linden dat sommige vragen vaker gesteld werden. Ja, waar ben je geweest, hè? En er zijn ook straks wat in, heb je iemand geschoten? Nou ja, geschoten, hè? Maar heb je iemand doodgeschoten? Maar ik doe ook geregeld mijn verhaal in Overloon voor het museum. En ook voor de klasse sta ik mijn verhaal te doen. En dat is toch een stukje verwerking eigenlijk ook gelijk weer. Als het aan de organisatoren ligt, wordt de Veteranendag een terugkerende traditie. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het op een enkele bui na droog. Het waait zwak tot matig. Overdag is het vrij zonnig. Het wordt tropisch warm met zo'n 34 graden. Het is zeer benauwd. Later op de dag is er ook kans op een lokale onweersbui. Ik wens u een fijne avond. Graag tot morgen.